peper. Zeg, als het opgehakt, kan ik het aan? Deze wel. Jawel, dat kan ik wel. Dat kan ik wel. Ik gok het. En ik neem gewoon deze. Ayam cardio. Oh, je hebt het ook. Dat doe, hè? Sure. Het is heerlijk. Kokers. Heerlijk. Dat allemaal met elkaar verwerken. Heerlijk. Echt heerlijk. Wat een smaak. Kijk aan, hè? Kijk wat wij programma om RTL 4 geloof ik om 7:30 s'avonds. Ook zo'n kookprogramma.